Help. Morgen dan kent je punten scoren. Dan kent je tegen de vrouw of tegen de man zeggen, ik heb nu eens een versje ingeschreven. Dus het kunt op Tony Hoek op YouTube. En op Facebook. En op Facebook kunnen we het gewoon. Dus morgen hol de man op wie we gewoon even met u het versje doen. Voor morgen moederdag. In godsnaam niet dat je het vergeten. Het versje van moederdag. Ik zeg het één keer voor. Moederdag, het feest van allen, ja? Maar van moeder toch het meest. Moeder die het hele jaar lief en zorgzaam is geweest. Zie je de gevel met een vlag? Zet de bloemetjes naar buiten. Want met moeder in ons midden vieren we samen moederdag. Nou, toen was er nog niks te doen scores, want de rest, die waren onerf. Die waren echt onerf. Al leuk, als je dan moet je morgen met de man aankomen. Oh, hoor. Hé, maar dan maken we het goed met dit nummer. Zeg maar met, maak het hier goed mee, want dat komt net kans goed. Als je jong was, wil ze heel ver op die eigen. Geen zeker de kop van zo laat, was de toes. En als ze mijn ogen getrouwd was, ik doe veel ringelmuts. Ik ze nog met heen aan mama toes. Want toen kunst toen gaan niet meer, ik hoor je goed. Elke avond wil ik op Engels en t-shirts kijken op Idols en Next Top Model lingo. En dat liep ben ik cool. En die ruimde dan alles op. Ja, dat is toch echt dat dikke man. Niet man, en hier ook gegarandeerd. Dat is een liefdesverdriethuis als pubertje. Dan wordt net degene die wordt zacht op jong. Dat is de grootste lang. Dat wordt een man. Degene, dat is ultieme helpdesk. Dat is altijd terecht goed. De man.
in dienst van de heerlijnen en geloof.